grote passen. Er zijn dus serieus lui die meent dat dat is wat zingt. Logisch, maar ze weet niet anders. En de meeste Hollanders kunnen geen verschil meer maken tussen een g en een r. Dus daar wordt dan één grote passen. En dat lijkt dan een beetje op grote passen. Maar dat is helemaal niet wat bedoeld. Achterhoek, Twente, Salland, misschien ook nog wat Oost-Veluwe. Dan zegt iedereen grote pas of grote pas of grote passen. Wie bedoelt ermee? Zit hij groot in hoeveel? Zit hij de fijn in? Er gaat te rood. Dat wil geen weer. Hoe komt dat nou eigenlijk vandaan? Ik zei eerst heel lastig te denken, want eigenlijk grote passen bedoelt hij tevreden zijn met de situatie waarin hij zit. Vrij, dat is in het Latijn is dat pax. Pax Christi, hoe je wel zitten kwaken. Pais en vrij. Dus hij te pais zien, dat is hij tevreden. Klopt maar veel studie zocht. Het heeft gewoon met passen te maken. Dat ons iets inpast. Als je een timmen ziet en die heeft een latte en dan hij precies goed overzijnt, dan is er een groot te passen. Dan is precies goed voor hoe het bedoeld is. Het heeft ook weer te maken met toepasselijk, te pas en te onpas. Hij ziet zo in krom te passen kunt. Dan pas doet dat goed, dan kun je dat mooi uit. Zie je grote passen? Ik zie grote passen. Follow. De pasta man.